Aha, ja, hij doet het. Fijn. Ja, welkom allemaal. Zoek fijn een plaatje zou ik zeggen. Misschien dat er nog wat meer mensen binnenlopen. Er is nog wat plek. Ja, gedeputeerde voor cultuur, die de Limburgse cultuur een warm en kritisch hart toedraagt. En daar zijn wij eigenlijk heel erg blij mee met z'n allen. En heel trots dat hij vandaag hier aanwezig is. Hier is Gert Koolmans. Toen ik net boete bij de parkeerautomaat aankwam, stond er ergens en die riep hartstochtelijk over me heen: Marie, heb ze kleingeld? Dat wordt het eerste waarvan ik toch wat heerlijk zo heb dat te huren, maar het tweede emotionele moment, dat wordt toen Jeannette mij net ontving. Ik weet dat niet, maar Jeannette en ik zien ooit op stap geweest. En ik weet de datum nog precies. Het was 20 januari 1982. Dat is 24 jaar geleden. Jeannette, fijn om dich weer te zien. En trouwens, dat kon ik niet helemaal vragen. Heeft dit Harry? Ja, en ik ben eigenlijk ook op zoek naar een Harry. Dus, wat mooi mee te zien, beste mensen, op dit festival. Mooi mee te zien. En dat het goed is dat het Limburgs leeft. Ook op een festival als dit, ook op een symposium, een bijeenkomst, theatervoorstellingen, muziek, nadenken over, dat is belangrijk. En ik kan ook zeggen, het provinciebestuur van Limburg stond en gaat voor het Limburgs, want dat is belangrijk. Belangrijk omdat taal, en of dat in welke vorm dan ook, en het Limburgs in het bijzonder, Marie, heb ze klein geld van mij. Dat zien woorden. En woorden die kennen elkaar. Wat een keer kan gebeuren, die irriteren, schreeuwen. Maar kan ook inhouden dat ze van die houden. Maar houden van goed gesproken kan leren. En ik ben heel erg blij dat het in de afgelopen periode de taalorganisaties, de dialect- en streektaalorganisaties, met elkaar aan de slag zijn gegaan om verder te gaan. Nou, oproepen die gedaan zijn vanuit de samenleving, maar ook van ons uit. Ik ben altijd geïnventariseerd, alle clubs waar wij mee te maken hebben, ook als we er bijdrage aan leveren, belastinggeld aan uitgeven. Proberen we die altijd weer uit te dagen om, zoals ik dat maar heel simpel noem, meer waar voor ons geld te krijgen. Niet? Dank jullie wel. Hij gaat het dan voor me doen. En jij wil dat eigenlijk niet. Jawel, ik wil dat wel, maar ik bedoel iets anders. Ben je dan misschien onduidelijk? Nee, ik ben heel duidelijk. Is die dan zwak begaafd? Of van de gemeentereiniging? Misschien ben ik wel iets te duidelijk. Ja, hij gaat dat kastje dan voor me maken en besteedt er veel werk aan. Het is een perfectionist. En dat doet hij allemaal in dat schuurtje. Een televisie in dat schuurtje. Nee. Een ijskastje. Nee. Een fles wasbenzine met een borrelglaasje ernaast. Naast de wasbenzine ligt een doekje. Een rood prikkellapje om de borsten in te doen. Of daar beneden. Met doorzichtigheid naar de blikken toe. Misschien een mannenkalender met vrouwen van een rubberhuis of een verzend. Nee. Ben je ooit iets tegengekomen van Marquis de Sade? Of Karel May? Of dingen met als titel De 11e vinger. Verboden vrucht.
Magie in en om de clitoris. Er ligt wel een handleider voor de schuurmachine. Deed hij nou maar eens een keer iets verrassends. Maar alles wat hij doet, zie ik mij er ver aankomen. Kastje komt wel een keer af, een kwast of met een roller. En dan komt hij de keuken binnenlopen met zo'n grote, geile, ongeschoren glimlach en diepliggende ogen. Nee, de volgende morgen is het kastje gemonteerd. Later pas. En dan heeft hij ook nog de afwasmachine uitgeruimd en de kopjes in de nieuwe, smetteloos witte kast gezet. That's it. That's it. Godverdomme. Oh. Ik hoop zo, ik hoop toch zo. Ja, waar hoop jij nog op? Ja, Jezus. Dit boek, dat is dus, het gaat ook voor een advocaat. Als hij heel jong is, dan wil hij dus Tweede Kamerlid worden. Hij wil beginnen in de gemeenteraad van Hoorn, waar hij woont. Maar hij krijgt maar 6 stemmen van zijn moeder en zijn vrouw. Dus dat mislukt, die carrière. En dan in een bureau, maar langzaam maar zeker wordt hij advocaat van kwade zaken. Een stoeptegeladvocaat. Die ruzies tussen middenstanders en zo moet oplossen. Een beetje meester Frank Visser leek het. Ik ken Frank Visser niet, maar de strijder, ja, zoiets, maar dat is een hobby van die man, maar deze moet ervan bestaan. Ja. En in zijn bureau met de andere advocaten wordt hij overgeslagen eigenlijk. En zijn hele carrière die hij voor zich gepland heeft, die zakt helemaal in. Maar het is toevallig een advocaat. Hij had ook een professor of een leraar of een docent aan de Universiteit van Nijmegen of Maastricht kunnen zijn. Er zijn heel veel mensen die hebben hele hoge verwachtingen van zichzelf. En nu ik oud ben, ik ben al 76, ik heb heel veel mensen zien mislukken, niet zozeer in hun beroep, maar als mens. Hoe bedoelt u dat? Nou, ze hebben alles voor hun carrière ook geofferd. Ik hoor een belangrijke schrijfster, hoorde ik onlangs vertellen. Ik ben niet getrouwd, ik wil geen kinderen, want ik stel mijn hele leven in dienst van de literatuur. En toen dacht ik, is die gestoord of zoiets? Je offert toch niks op, je vrouw en kinderen en zo voor de literatuur. Dat heeft bij mij in ieder geval nooit voorgestaan. Maar bij heel veel mensen staat dat wel voorop. Hè. Dan word je advocaat in dit geval voor kwade zaken vooral. Of een leraar die niet deugt omdat hij geen onderwijsbekwaamheid heeft. Hij moet directeur worden. En zo worden toch hele grote legers van mensen voortgedreven om dingen te bereiken die voor hen onbereikbaar zijn. Maar die moeten ze bereiken. En dan gaan ze bij de golfclub. Of heet dat, waar mensen tegen zo'n bal golfen heet dat? Ja, hier in Roermond is er ook in en dan verdien je nauwelijks de kost, maar dan betaal je toch 15.000 euro per jaar aan lidmaatschappen. Je weet er wel veel van. Ja, natuurlijk. Waar komt deze middenstand vandaan? Die arme lieden moet je ook bestuderen. Je moet ook weten hoe ze leven natuurlijk. En daarom ga ik wel eens kijken in zo'n Sjenbuurt noemen ze dat. Dat is waar die zogenaamde rijken wonen en die hebben dan, die steken elkaar de ogen uit met al die dingen die ze eigenlijk niet hebben. Waar komt die weerstand tegen status vandaan? Omdat ik uit een arbeidersbuurt kom. Gespleten en boete is een schön. Liegen für Rindal zangetje. Ja, ich weet, deze weg is te lang. Ja, ich weet, de weg heeft mij gans gedaan. Ik wil
Mann. Ich weet nicht mehr ouder, mijn koffer moet houden. Dingen zwieven, nog immer niet. Ich hatte dir. Deze weg is de nacht. Ja, ik weet het. De weg in die ganze nacht. Ich will noch immer Er staat een hele heftige passage in het boek waarin ik mezelf hardop tijdens het lezen hoorde zeggen: Gadverdamme! Weet je dan over welke scène dat het gaat? Ja, ik denk het wel, ja. Oké. Met Willem. Als u zwakke magen heeft, dan... Zo erg is het ook niet. Ik ben ook gewoon een beetje preut, sorry hoor. Het gaat er dus over dat Willem, de echtgenoot van Johanna, Willem is heel erg ziek. Die is terminaal, ja. Ja, die is al een hele tijd ziek en er is weinig affectie tussen de twee. En hoe zieker Willem wordt, hoe meer affectie, toenadering dat die Johanna gaat voelen naar haar echtgenoot. Omdat er steeds meer dood in Willem sluipt. Ze voelde Willems lichaam tegen zich aansidderen terwijl ze haar bustehouder losklikte. Helemaal naakt schurkte zich opnieuw tegen hem aan. Trok de dekens hoog op als een hol over hun hoofden. Een vreemde intimiteit heerste in dit minieme afgesloten stukje wereld. Ze voelde zijn vochtige ademhaling tegen haar huid. Met haar vingers streelde ze zijn wang. Zijn schouders schoof behoedzaam zijn hemd omhoog, woedde door de grijze haren op zijn borst. Met grote ogen keek ze naar zijn gezicht, hoe zijn ogen onder zijn oogleden op en neer leken te schieten. Het grommen uit zijn keel werd luider, het leek meer op kreunen. Ze liet haar hand afzakken langs zijn bolle buik in zijn onderbroek. Met haar volle hand omvatte ze zijn scrotum. Ze kon zich niet herinneren dat het zo zacht was, zo teer als een vogeltje dat net uit het ei was. Ze wachtte even, bleef liggen, verwachtte een reactie, maar die bleef uit. Er daalde een stilte over haar neer, een onbekende hoop die in haar vervloog. Ze liet de slapte uit haar hand glijden, draaide zich ruw om. Willem maakte een vreemd geluid, het deed haar denken aan het gehuil van een wolf. Hoge keeltonen, krachteloos en zwak, gesmoord in de dikte van de deken, het kussen, wegebbend in de vulling van het matras. Zonder Willem nog aan te kijken stak ze haar middelvinger in haar mond. Het speeksel droop over haar buik terwijl ze haar hand naar beneden bracht. Met de andere vouwde ze haar schaamlippen open. Haar orgasme kwam snel en heftig, maar mechanisch, bijna machinaal. Haar schokkende lichaam beukte tegen dat van Willem. Zijn gehuil was alleen nog diep en ver te horen, als een gedempt kermen. Een scheuren en schuren, alleen hoorbaar voor wie in de allerdichtste nabijheid was. Het is voor mij al heel lang geleden dat ik dit geschreven heb natuurlijk. Ja, nou, waarom ik de passage wilde lezen was omdat het voor mij het meest duidelijke punt was waarop ik dacht, ja, dit is wat zij voelt. De dood is, dat is voor haar iets erotisch bijna. Ja. Ja, heel goed. Vind het goed zoals het nu is. Niks te wensen en geen gemis. Ik laat het komen zoals het is. Het is fijn zo, mooi zo. De koude winter is nu voorbij. Kan weer zien hoe het mooi kan zijn. Ik was aan het zoeken naar een nieuwe lijn, maar het is fijn zo, mooi zo, goed zo, vrij zo. Het is een nieuw begin, je moet het leren zien. Tevreden zijn zoals het is, dat wat je zoekt. Van binnen zit, oh, en het is fijn zo, mooi zo, goed zo, vrij zo, yeah, yeah.
een nieuw begin. Oh, je moet het leren zien. Tevreden zijn zoals het is, dat wat je zoekt. Van binnenin. Ik wil vandaag het voorlezen uit het boekje Oude Liedjes vernoemen. Dat was een opdracht van Velke. Het moest gaat waren waar ze nog niks over gezag hadden. Nou, en toen kwam de Bijbel uit de bus. En met name het Hooglied. En dat wordt vertaald het hoogste liedje. Het hoogste liedje en psalmen. Maar eerst gaan we over dat hoogste liedje, over het hoogste lied. Dat is een levensliedje. Och, wat best toch zo'n vriendinneke van mij. Wat best het toch knap. Die ogen zijn wie doeven door die tulle schelke her. Die piepelokke golven wie een kudde geiten die van de heuvel afkomt. Die tang zijn wie witte schuipjes die pas geschoren zijn. Ze komen wie tweelingen uit het water. Nee, het ene is weg. Die lippen zijn wie een vuurrood lint, die de mond betovert mij, wie het rood van een bloodappelsien geluid in wangen door die tulle schelke her, en fonkelt die lach. Die hals is wie een ranke tare, die met ringen van krallen is opgeboet, met bedeltjes behangen is, niet te tellen. Die borsten zijn wie twee pasgeboren reeën, juist tweelingen van een hert, bandies, die in de wei tussen de bloemen stond. Door het rood de lok weer kleurt aan de rand van de nacht en de schiem vervlucht, kon ik de heuvel op vol met kruier. Vriendinneke van mij, alles aan dich is schoon, doch gij niets boven, zo is er maar één. Alles is vreemd en raar. Vroeger had je glansend haar. Vroeger was je mooier dan nu. Oh, God was vroeger. Maar liefde voor jou, jij zou door voor mij gaan. We gaan naar huis, auto en baan. Jij leven voor elkaar. Helaas, helaas, dat is nu klaar. Maar ik weet dat jij weet dat ik jou nooit meer vergeet. Met mijn zwarte lieren. Dit gedicht heet Ik ben geen atleet. Ik ben een jongen in een strakpakje die op je af moet rennen. Ik druk mezelf op mijn mountainbike tot ik mijn armen en benen niet meer voel. En dan nog ietsje harder.
Dat ik zelfs de rest van mijn lichaam niet meer voel. Ik een ziedend gezicht dat over het wegdek raast. Ik scan het asfalt op sporen. Ik heb je in mijn neus zitten. En onder mij glijden strepen en lichten en strepen en lichten. En even rent het konijn van mij uit alsof het wil zeggen: kijk dan, ik ben sneller dan de dood. En ik ben verslagen, dus ik stop met trappen, maar het konijn stopt met rennen. Dus ik stop met fietsen. In de verte zwelt de zomer aan. Ergens in een rivier zakt omgewoelde modder naar de onderkant van de rivier. Dit gebeurt allemaal tegelijk. 2. Ik ben een pinbal in een flipperkast waarvan de flippers warm maar verlaten. Waarschijnlijk zit je nu bij iemand achter op zijn fietsje, handen op zijn heupen geslagen als een loze belofte, of zit iemand bij jou achter op je fiets en handen op je heupen geslagen alsof het dan iets anders is of iets uitmaakt. Ik ben de kogel die langs het graanveld raast. Ik zeg tot ziens jagen, tot ziens dubbelloopsgeweer, tot ziens 9-inch shotgun shell en ik groet de hoender. Ik groet de vogel. Hallo veren, donswacht, warm vlees, kloppend hart, warm vlees, donswacht, veren. Ik was op zoek naar je. Ik heb je in mijn neus zitten. Wees de muur onder de douche als ik troost zoek. Het huisje in de schilderijen van Bob Ross. Hallo jij, happy little mistake. Een crash is als een hele lange hal waarin je achter iemand aanloopt en vlak voordat diegene achterom kijkt en je kunt zien wie het is, vallen de lichten na elkaar uit en komt het donker suizend op. Ik heb de oneindigheid begrepen. Ergens in de ruimte hing een mond. Als er in de buurt komt, schuift ja, dan zweeft ze altijd. En altijd blijft door. Wat ik snap oneindigheid niet. Gisteren zei burger op de maan. Al die trollen velen in het water te laag. Zo ging mee waar het water was. En waar een troll sloot maar gewoon. De oneindigheid ligt alles weer bij jij. Zonder morgen zal er niet verkomen. De oneindigheid niet wisten de oneindigheid bestond. Altijd binnenbrieven altijd tegen de eeuwigheid te lang. Als ik wel lekker verbezen brieven weer jij heel klein beetje bang. Denk ze weer altijd alles door je. Zelfs nog als ik er niet meer ben. En ben aan de wind voelen hoor ik met de langzaam. Vergeet in het begin. En het toon sloot me gewoon. De oneindigheid brengt alles weer bij jij. Zonder morgen zullen we niet verkomen. Maar de oneindigheid is de oneindigheid bestond. 1, 2, 3.
de sloot maar gewoon. De oneindigheid en alles weer ben jij. Zo gewoon, zullen we gewoon. De oneindigheid die verzinnen, oneindigheid. De uitreiking van de Chic Literatuurprijs, ik mag wel zeggen, de kroon op dit hele festival, de reden waarom je allemaal hier bent. Ik had het genoegen om in de jury te zitten van deze prijs, samen met Jolien Linsen en Pia Wakkers. Ze zitten daar en ik zal het straks hier nog even horen. Want de genomineerden waren, en ik wil ook de genomineerde auteurs hartelijk welkom heten. Ik geloof dat ze allemaal hier aanwezig zijn. Op alfabetische volgorde Wil Boesten met Grond, Frans Budé met De Dagen, Govert Derks met De Sjamaan van Sevilla, Willem Kursjes met De Opname, Ton van Reen met De Verdwenen Stad en Octavie Wolters met Voorland. De jury heeft unaniem gekozen voor een weloverwogen stilistisch pareltje. Een boek dat tegelijkertijd maat houdt en ontroert en bovendien naadloos past in het oeuvre van de auteur. De winnaar van de Chic Literatuurprijs vertelt het meeslepende verhaal van een opgroeiende jongen, De Dagen van Frans Budé. Frans, hartelijk gefeliciteerd. Kom even te staan voor. Dames en heren, Frans Budé. Ik ben van Bobzak, zeggen ze maar streef. Ik ben totaal overrompeld. Ik had het werkelijk niet bedacht. Ik wil op de allereerste plaats natuurlijk al danken de organisatie die deze eerste prijs voor Limburg heel erg belangrijk in het leven heeft geroepen. De jury die de beoordeling heeft gegeven. Ik moet zeggen dat ik in het sterk veld stond van de nomineerden. Dat doet de prijs ook altijd goed. Ik had het echt totaal nogmaals niet verwacht. Ik moet ook, omdat het gedeeltelijk autobiografisch is, dit boek, de inspiratoren, de mensen die mij het boek hebben aangereikt als het ware. Dat zijn mijn ouders, mijn familieleden, de klanten op onze winkel, de reizigers. En dat heeft mij een kijk op de wereld geopend, die ongelooflijk belangrijk voor mij is geweest. Ik zag met de ogen van een kind hoe de wereld in elkaar zat en hoe de mensen dachten. Ik moet ook zeggen, nogmaals, de genomineerden, alle respect voor de boeken. Ik heb er met plezier in gelezen. En ja, ik ben overdonderd natuurlijk. Dank u wel. Op je verder, volg ik terug het paard en ongeveer niet meer. Zie je die dingen vertaan met je eigen blik. Ik ga naar de story.
Dames en heren, Limburgs Fanfare Orkest.